Mijn naam is Michael Reumerman. Ik ben artsonderzoeker en docent bij de sectie farmacotherapie van het Amsterdam UMC. En ik hoop jullie ook door het tweede deel van dit onderdeel polyfarmacie en medicatie review heen te leiden. Het tweede onderdeel staat meer in het teken van de medicatie review en specifiek de medicatie review training, als u dat wil noemen. En ik hoop dat ik in dit tweede deel u laat leren wat een medicatie review is en hoe u daaraan begint. Hoe u een medicatie review doet. Bedenk wel, wat ik ook al in deel 1 zei, is het doen van medicatie reviews is de enige manier om het echt onder de knie te krijgen. Enkel kijken naar het doen van een medicatie review zal u niet zoveel van opsteken. Dus ik stimuleer u ook om alle casuïstiek die u tegen gaat komen om daar een medicatie review op te doen. Ik zal u namelijk verzekeren dat u bijna altijd wat zult vinden op het gebied van de medicatie review. Het is namelijk zo dat we gewoon in de praktijk ook zien dat er altijd wel iets te verbeteren valt. De vraag is dan altijd, is het klinisch relevant? Maar er is altijd wat te vinden. Dus als u diep genoeg zoekt, dan zal er altijd wel iets zijn. Dan eerst even de definitie van een medicatie review, of ook wel een medicatie beoordeling. De definitie luidt namelijk als volgt: door het uitvoeren van een medicatie beoordeling optimaliseer je bij patiënt, of optimaliseren patiënt, arts en apotheker de farmacotherapie van een patiënt en verminder hiermee mogelijke risico's van polyfarmacie. En die risico's hebben we onder andere in deel 1 al besproken met elkaar en zullen ook zo meteen nog weer terugkomen. Dus medicatie review is een manier om de risico's bij polyfarmacie te verminderen. Nou, wat u zich moet realiseren, er zijn een aantal spelers op het gebied van de medicatie review. Misschien wel de allerbelangrijkste is de patiënt die verschillende medicamenten heeft. Potjes, pilletjes, zalfjes, wat dan ook. Hij is gelukkig niet alleen, want hij heeft hier ook verschillende zorgprofessionals bij nodig. Waaronder een arts, een physician assistant, specialistische verpleegkundige, verschillende spelers op het gebied die geneesmiddelen mogen voorschrijven. Daarnaast hebben we nog een belangrijke speler, die heet de apotheek. De apotheek namelijk die de medicatie verstrekt en die ook veiligheidsaspecten voor zijn rekening neemt. En deze drie spelers zijn van belang bij een medicatie review. En die hebben altijd contact met elkaar om te zorgen dat de farmacotherapie voor de patiënt met een heleboel medicatie, de polyfarmacie, geoptimaliseerd wordt. Dit is het doel. Namelijk het verbeteren van deze problemen. Dus het verminderen van het aantal ziekenhuisopnamen, het beheersen van de kosten, het minimaliseren van de bijwerkingen, zorgen dat er geen onderbehandeling of overbehandeling plaatsvindt, dat de interacties niet klinisch relevant zullen zijn en dat de patiënt zo therapietrouw als mogelijk is. Maar dan is de vraag, bij wie gaan we dit doen? Doen we dat bij iedere patiënt met medicatie? Of doen we het alleen bij patiënten met polyfarmacie? Of zijn er andere categorieën? Nou, onder andere is dit een van de belangrijkste redenen om te kijken bij wie we een polyfarmacie of een medicatie-review uitvoeren. Het gaat namelijk om patiënten die ouder zijn dan 65 jaar, die chronisch 5 of meer geneesmiddelen gebruiken, en daarbij een van de volgende risicofactoren hebben. En nu moet je zich realiseren dat dit net even een andere definitie is van polyfarmacie. Dus deze heeft veel eigenschappen weg van polyfarmacie, maar is het net niet helemaal, want hij is namelijk nog iets strenger. Dus polyfarmacie alleen is niet per se een reden om een medicatiereview uit te voeren. Nou, een aantal van deze risicofactoren staan hieronder aangegeven. Patiënten met een verminderde nierfunctie zijn namelijk extra kwetsbaar, want verschillende geneesmiddelen kunnen daardoor bijvoorbeeld zouden daardoor gestopt moeten worden of zouden in dosering verlaagd moeten worden. Patiënten met een verminderde cognitie, bijvoorbeeld met een dementie of andere cognitieve stoornissen, die zijn extra kwetsbaar vooral voor het krijgen van bijwerkingen. Patiënten met een verhoogd valrisico, ook daar moet gekeken worden naar de medicatie review, naar de medicatie, specifiek
om het valrisico te minimaliseren. We hebben net gezien dat fracturen en orthostatische hypotensie of syncope een van de belangrijkste redenen zijn waarom patiënten worden opgenomen. Dus een verhoogd risico is zeker een reden om er naar te kijken. Ook patiënten die signalen afgeven van een verminderde therapietrouw, daar is iets te halen. We kunnen uiteraard gaan kijken naar het verminderen van bijwerkingen als dat mogelijk is. Maar we kunnen ook naar kijken naar een verbeterde medicatieschema. Of zorgen dat er minder innamemomenten zijn. En daarnaast ook niet zelfstandig wonenden. Daar zou naar gekeken moeten worden. Misschien wel het helpen bij het vergeten van de medicatie. Het zorgen voor een medicatiedoos, een Baxter of ander hulpmiddel. En ook patiënten die zijn opgenomen met een niet geplande ziekenhuisopname. Ja, we hadden al gezegd, 1 op de 20 patiënten met een niet geplande ziekenhuisopname zal daar tenslotte liggen door een probleem met de medicatie. Als we in de praktijk gaan kijken van hoe wordt dan zo'n medicatiereview uitgevoerd, dan bestaat het eigenlijk uit meerdere stappen. Als we beginnen we altijd bij de patiënt. De patiënt heeft namelijk een probleem en dat probleem moeten we helder krijgen. Dus het eerste wat er gedaan moet worden is een farmacotherapeutische anamnese. Daar zijn heel veel zaken waar we dan naar moeten kijken. Onder andere het actuele geneesmiddelengebruik. Wat, welke, hoe en wanneer gebruikt hij deze middelen? En daarbij moet ook niet worden vergeten dat patiënten ook geneesmiddelen kunnen kopen bij het kruidvat. De vrij verkrijgbare geneesmiddelen, ook wel de over-the-counter geneesmiddelen, ook wel de OTC geneesmiddelen. Nou, daarnaast moeten we natuurlijk inventariseren of er problemen zijn bij het gebruik, ook of er bijwerkingen en allergieën zijn. Maar er zijn nog heel veel redenen en heel veel zaken die we uit moeten vragen bij een farmacotherapeutische anamnese. Voor een volledig overzicht kijk daarvoor even in de leerstof waarnaar verwezen zal worden. Vervolgens, als we dan al die informatie uit de patiënt hebben, dan is het belangrijk om een farmacotherapeutische analyse uit te voeren. Hierbij ordenen we de informatie die we hebben gekregen van de patiënt en zullen we aan de hand van verschillende gestructureerde methodes naar de medicatielijsten gaan kijken. En een aantal van deze lijsten hebben we onder andere al in het vorige deel of het eerste deel besproken. De POM, de MAIS, de stopcriteria, de Beerslijst en zo. En ook deze onderdelen zullen we zo gaan behandelen. En dan heel specifiek de POM, de polypharmacie optimalisatiemethode, zullen we dan gaan bespreken. Een derde stap, als dit is gedaan, is ook van belang de apotheker erbij te betrekken. Bij voorkeur dan ook mondeling. En dan kunnen we kijken en bespreken welke wijzigingen er moeten optreden. En ook van belang is een prioritering aan te brengen. Als u namelijk 10 dingen vindt die gewijzigd zouden moeten worden, is het ondoenlijk voor de patiënt om alle 10 in één keer door te voeren. Dit zal zorgen voor een enorme verminderde therapietrouw. Iemand is totaal in de war. En ook als er dan andere bijwerkingen optreden, of als het beter gaat met bijwerkingen, weet u het niet precies wat nou voor deze verandering heeft gezorgd. En staat u nog steeds in het donker, weet u voor niks. Dus we adviseren daar een prioritering aan te maken, waarbij zaken die meteen doorgevoerd moeten worden, meteen doorgevoerd moeten worden, en andere zaken kunnen wachten. Ook bij tentamens of bij toetsingen is het ook van belang om hierover te hebben. U hoeft niet alles in één keer door te voeren, u moet wel alles in één keer herkennen. Een vierde stap is dan ook de terugkoppeling aan de patiënt. Hij of zij moet het tenslotte ook gaan doen. En de patiënt moet er dan uiteraard ook toestemming voor geven dat dit ook gaat wijzigen. En u moet zich ook bewust zijn van de reactie van de patiënt. Sommige patiënten zijn heel gehecht aan bepaalde geneesmiddelen of aan bepaalde gewoontes. En zo nodig kunt u het ook bijstellen, de reactie. Want sommige geneesmiddelen, zoals we bijvoorbeeld zagen bij statines, is niet zwart-wit. En het is dus ook van belang om shared decision making hierin toe te passen. Nadat u het heeft teruggekoppeld aan de patiënt en die ermee aan de gang is gegaan, is het ook van belang een follow-up plaats te vinden. Dit wordt onwijs vaak vergeten. Maar follow-up is heel belangrijk om te zien of het effect wat u heeft willen beogen ook daadwerkelijk is opgetreden. En over het algemeen moeten we binnen 3 maanden kijken of de aanpassingen die u heeft gedaan, of die een positief effect hebben op de patiënt.
Dit is dus een stap die onwijs vaak wordt vergeten, maar zeker niet minder belangrijk is. Dit zijn de 5 stappen. Op de 2e stap wil ik iets uitgebreider ingaan. Dat is namelijk het doen van een medicatiereview of het doen van een medicatieanalyse. En in het Amsterdam UMC hebben we dit schemaatje ontwikkeld. Dat gebruikt kan worden om alles inzichtelijk naast elkaar weer te geven. En deze techniek maakt gebruik van de POM-methode. De Polypharmacie Optimalisatiemethode. Die POM-methode bestaat uit 6 verschillende stappen. En die 6 verschillende stappen staan hier aangegeven. En die zal ik u, gebruikmakend van de casus die u eerder zag, gaan laten doornemen. Wat wel van belang is, is dat u wederom weer actief deelneemt en dat u zelf gaat nadenken over of u dit zou kunnen. Het is namelijk een casus die misschien niet in een aantal minuten, maar wel binnen een afzienbare tijd is op te lossen en dus is toegepast op uw niveau. De eerste stap van die polypharmacie optimalisatiemethode is van belang om te kijken naar welke geneesmiddelen er echt worden ingenomen. En hiervoor aan voorafgaand is dus de anamnese met de patiënt gegaan. Maar je kunt zich al realiseren dat er heel veel problemen ontstaan. Een gemiddelde patiënt weet niet zozeer welke geneesmiddelen hij of zij gebruikt. Hij verwijst vaak naar een kleur of naar een stofnaam of naar een merknaam. Maar soms weet iemand ook helemaal niet wanneer of hoe die geneesmiddelen gebruikt. Hierbij kunnen dan apothekerslijsten van belang zijn, maar het is wel van belang dat dit een lijst is van medicatie die een apotheek verstrekt. Dus over-the-counter geneesmiddelen zitten daar bijvoorbeeld dan al niet tussen. En het wil dus nog niet zeggen dat een patiënt ze ook daadwerkelijk inneemt. De patiënt kan ze wel ophalen, maar niet innemen, dan is het nog steeds een niet-effectief geneesmiddel. Een tweede onderdeel in deze stap is om te kijken of dus de patiënt het daadwerkelijk gebruikt. En als derde moeten we ook kijken naar wat is de indicatie voor het gebruik van deze geneesmiddelen. En daarvoor moet u een up-to-date voorgeschiedenis hebben. En ook dit kan voor problemen geven. Het ligt er namelijk aan bij welk specialisme u de voorgeschiedenis opvraagt. Vaak zijn dus de voorgeschiedenis van bijvoorbeeld de cardioloog op het gebied van hart- en vaatziekten heel erg up-to-date, maar op andere gebieden juist weer helemaal niet. En de ultieme voorgeschiedenis die bestaat eigenlijk niet in de praktijk. Dus het zal zelden voorkomen dat de voorgeschiedenis helemaal compleet is. Gelukkig, bij ons voorbeeld, is dat wel het geval. Want dit was namelijk de casus. Het ging namelijk over mevrouw Jansen met deze voorgeschiedenis, deze medicatie, de anamnese en het aanvullend onderzoek. Als we dan teruggaan naar ons schema, dan zien we dit. Ik heb de geneesmiddelen al onder elkaar neergezet. En de voorgeschiedenis staat in de linkerbovenhoek. Dan vraag ik aan u om in de kolom van de indicatie voor uzelf in te vullen waar deze geneesmiddelen voor gegeven moeten worden. Uiteraard kunt u gebruik maken van het farmacotherapeutisch kompas of andere hulpmiddelen. En ik laat u nu even, geef u de mogelijkheid om de college even op pauze te drukken, zodat u deze voor zichzelf kunt invullen. Oké, laten we gaan kijken naar wat de mogelijke oplossing zou kunnen zijn voor deze geneesmiddelen. De doxazosine is een geneesmiddel dat u misschien niet zo snel zou herkennen. Maar het is een middel wat gebruikt kan worden voor de bloeddruk, evenals het gebruik van bij mensen met benigne prostaathypertrofie. Aangezien mevrouw Jansen geen benigne prostaathypertrofie zou hebben, zal het voor de hypertensie zijn. Dit hoeft niet altijd het geval te zijn. Soms zijn er off-label indicaties die we niet weten. Dus het is altijd van belang om dit ook nog even te checken. De glyclazide zal bij de diabetes type 2 zijn. De amlodipine zal voor de hypertensie zijn. De oxybutynine zal bij de urge incontinentie zijn, wat overigens ook een off-label indicatie is. De metformine bij de diabetes, de metoprolol, mogelijk ook bij de hypertensie, maar niet echt een heel goede indicatie is. De paracetamol bij de gonartrose en de pantoprazol, daar konden wij in ieder geval nog geen indicatie voor vinden. Dus mogelijk is de voorgeschiedenis incompleet of
Het middel heeft misschien geen indicatie. Voor nu mag u daarvan uitgaan dat hij geen indicatie zal hebben, omdat onze voorziening is, klopt, in de praktijk is dit echter heel anders. En kan het zo zijn dat iemand toch wat maagklachten heeft of eerder een NSAID gebruikt bij het kruidvat. Dat even over de eerste stap. De tweede stap is het van belang om te kijken welke bijwerkingen er aanwezig zijn. En ook dit is van belang om dus met de patiënt te bespreken. Alleen hij weet tenslotte wat hij echt voelt. En denk daarbij aan welke problematiek hij nu heeft, maar kijk ook naar zijn medische voorgeschiedenis. Ook dat zou kunnen veroorzaakt worden door medicatie. Maar ook bepaalde labwaarden kunnen worden veroorzaakt door medicatie. En zelfs ziekenhuisopnames. Dus als u in een ziekenhuissetting werkt, dan zou zelfs de ziekenhuisopname de oorzaak kunnen zijn, of de medicatie zou de oorzaak kunnen zijn voor de ziekenhuisopname. En heel vaak wordt het ook niet herkend. Dus misschien kunt u wel een ontdekking doen. In het eerste deel van het college zijn al meerdere koppels van ziektecategorieën en verantwoordelijke geneesmiddelen aan bod gekomen. En dus dit zijn ook hele belangrijke tabelletjes die u kunt gebruiken om te kijken of het een bijwerking is van een bepaald geneesmiddel. Dus dit kunt u bij de casus gebruiken. Dus de volgende stap is dan ook aan u om te kijken welke bijwerkingen uit de anamnese of uit het aanvullend onderzoek zijn gekomen en ze te koppelen aan een bepaald geneesmiddel. Uiteraard weet u het niet zeker, maar het is in ieder geval een indicatie dat het zou kunnen optreden bij deze geneesmiddelen. Dus ook nu laat ik u even de mogelijkheid om het college stop te zetten en voor uzelf te bedenken welke bijwerkingen horen bij welke geneesmiddelen. Oké. Als we nou gaan kijken naar de anamnese, dan zien we dat deze patiënt vaker hypoglycemie heeft en de hypoglycemie ook minder goed aanvoelt komen. Daarbij is deze patiënt duizelig bij het opstaan en is ze ook nog eens gevallen. En de partner bemerkt dat de patiënt ook nog verwarder is. Als we deze bijwerkingen gaan koppelen aan de geneesmiddelen, dan zien we dat heel veel antihypertensiva ervoor kunnen zorgen dat patiënten duizeligheid aanvoelen of ook zelfs nog gaan vallen. Vooral bij het gebruik van middelen die vaatverwijdend werken, zoals doxazosine, wat een alfa-blokker is, amlodipine, een calciumantagonist, en de metoprolol kan dit veel voorkomen. De hypoglycemie, die ze minder goed voelt aankomen, kan komen door de combinatie van de glycolazine in combinatie met de metoprolol. De metoprolol kan er namelijk voor zorgen dat de hypoglycemie langer duurt, door het remmen van het sympathische systeem, maar ook de symptomen maskeren van een hypoglycemie. Een tachycardie is bijvoorbeeld een symptoom bij een hypoglycemie wat veel mensen herkennen, maar door het gebruik van de metoprolol zal deze worden onderdrukt. En zal dus het symptoom wat mensen vaak herkennen van een hypoglycemie worden onderdrukt en een hypoglycemie dus veel later aanvoelen komen. Verwardheid is een geneesmiddel wat bij heel veel, of verwardheid is een symptoom wat bij heel veel zaken kan voorkomen. Uiteraard kan er sprake zijn van een cognitieve stoornis van haarzelf. Er kan natuurlijk een urineweginfectie of een ander, een soort delier aan onder kan het veroorzaken. Maar het kan dus ook komen door medicatie. Een specifiek anticholinerge medicatie, wat oxybutynine betreft, is zo'n middel wat voor verwardheid kan zorgen. Dus dit zou mogelijk wel eens een oorzaak kunnen zijn. En helemaal bij verwardheid is oxybutynine een hele klassieke. Maar ook bij wat nieuwere middelen die aangrijpen op de blaas, vooral bij urge incontinentie, zijn dat middelen waarop gelet moet worden. Als we dan gaan naar stap 3, dan betreft dit de stap welk geneesmiddel moet erbij. Dus met andere woorden, we zijn bezig met de onderbehandeling aan het behandelen. En daarvoor kunnen we verschillende richtlijnen gebruiken als evenals specifieke hulpmiddelen. En een van die hulpmiddelen zijn de startcriteria. En als u deze googelt, dan kunt u ze vinden. En de Nederlandse startcriteria betreffen namelijk een heel aantal regels, zoals u die ook heeft gezien aan het begin van deel 1. Dat betrof namelijk geneesmiddelen die nooit zouden moeten ontbreken bij bepaalde indicaties. Nou, de tabel die ik u heb laten zien, betroffen dat maar een aantal.
Maar de startcriteria bestaat uit veel meer van dit soort koppels. En ook deze kunt u bij deze casus gebruiken. Zullen we dan weer verder gaan? En we gaan naar mevrouw Jansen. Dan is het de vraag, welk geneesmiddel zou hierbij gestart moeten worden? En ook nu geef ik weer even de kans om dit college op pauze te drukken. Oké, ik hoop dat u hier even over kunnen nadenken, want er zijn behoorlijk wat geneesmiddelen die bijgestart kunnen worden. En hier staan er bijvoorbeeld een aantal. De statine betreft niet per se gekoppeld aan de doxorubicine, maar is bovenaan gestart. Een statine zou namelijk bij een patiënt van 74 jaar gestart kunnen worden, die vooral een verhoogd cholesterol heeft en in de voorgeschiedenis diabetes mellitus type 2. Een beetje afhankelijk van of deze patiënt nog een lange levensverwachting heeft, kan dit worden gestart. En een voorbeeld daarvan zou kunnen zijn de simvastatine 40 mg. Tevens moet deze patiënt calcium en vitamine D krijgen. Deze patiënt is namelijk ouder dan 70 jaar. De vitamine D-spiegels hebben we niet. En deze patiënt gebruikt 1 eenheid zuivel per dag. Dat is eigenlijk onvoldoende voor haar leeftijd, dat er namelijk 4 eenheden zouden moeten zijn. En we zullen straks zien wat dit betekent voor de hoeveelheid calcium en vitamine D. Nou, daarnaast weten we dat de paracetamol zo nodig niet voldoende is. En dat geeft mevrouw ook aan. Die vraagt namelijk voor een wat heftiger pijnstilling. En van belang is om daarmee eerst te starten met de paracetamol in chronische maximale dosering, namelijk 3 gram per dag. Als dit niet voldoende is, dan kunt u kijken naar andere alternatieven, rekening houdend met de nierfunctie bij de NSAID's en ook rekening houdend met opiaten en de verwardheid. Ja, dus als u de paracetamol niet voldoende zou kunnen uitkomen, zou u kunnen kijken naar een lokaal NSAID, aangezien dat wel bij een knieartrose kan werken. Bij een heupartrose of een groter gewicht zal dat dan weer niet gaan. Maar een NSAID of een opiaat, daar zijn veel meer problemen bij deze patiënt. Daarnaast is het van belang ook te realiseren dat patiënten met diabetes en hypertensie zich goed zullen onderaarden met het gebruik van een ACE-remmer, bijvoorbeeld lisinopril. Dat is namelijk een middel dat deze patiënt niet heeft, wat vreemd is aangezien men deze patiënt wel andere antihypertensiva krijgt. Dus een ACE-remmer is bijvoorbeeld bij diabetes een van de eerste keusmiddelen als antihypertensiva. Metoprolol, wat onder andere de bijwerkingen zou kunnen geven, is dat dan weer veel minder. Dus het starten van een ACE-remmer zou in dit geval helemaal geen verkeerde zet zijn. Echter, u moet zich wel realiseren dat de bloeddruk aan de krappe kant is en dat er sprake is van orthostatische hypotensie. In dit geval zou een ACE-remmer de orthostatische hypotensie ook kunnen verergeren. Dus u moet zich afvragen of de toevoeging van een ACE-remmer op mogelijk het verergeren van orthostatische hypotensie wel zin heeft. De volgende stap is welke geneesmiddel is dan overbodig, met andere woorden overbehandeling. Ook hier is het van belang om de huidige richtlijnen te gebruiken, maar net als de startcriteria zijn er ook stopcriteria. Dat zijn criteria of combinaties die u kunnen helpen bij het evalueren van een polyfarmaciepatiënt. En deze stopcriteria lijken op de overbehandeling die ik in deel 1 ook heb besproken met u. Namelijk het gebruik van bijvoorbeeld listdiuretica bij enkel oedeem heeft weinig klinische meerwaarde als er geen sprake is van hartfalen. Dus in dat geval zou een listdiuretica misschien wel gestopt kunnen worden. Ook het gebruik van meerdere antistollingsmiddelen bij hart- en vaatziekten bij ouderen is eigenlijk alleen maar kortdurend van klinische meerwaarde. En bij langer gebruik van antistollingsmiddelen bijvoorbeeld niet. Dus dit zijn stopcriteria, redenen om bepaalde geneesmiddelen te stoppen. Uiteraard is het wel van belang om dit ook even kort te sluiten met de specialist die het geneesmiddel heeft voorgeschreven, indien die nog in beeld is. Als we dan kijken naar onze casus, dan zijn er ook hier weer voldoende geneesmiddelen die gestopt kunnen worden. En wederom geef ik u weer even de tijd om dit college op pauze te zetten. Oké. Als we dan kijken naar deze casus en de zaken die gestopt kunnen worden, dan zijn er al verschillende bijwerkingen die we hebben besproken.
die reden kunnen zijn om bepaalde geneesmiddelen te staken. Een van de bijwerkingen waren dus bijvoorbeeld het duizelig zijn en het vallen, waardoor bijvoorbeeld de metoprolol en de doxazosine, ook omdat die van weinig andere toegevoegde waarden zijn, zouden die gestaakt kunnen worden. Daarbij zeggende, wat we net bij de startcriteria hebben gezien, is dat een e-schimmer wel weer van belang is. En dus u ziet dat het gebruik van antihypertensiva niet per se betekent dat de ene antihypertensiva beter zou werken dan de antihypertensiva. En niet per se in het verlagen van de bloeddruk, maar wel van belang is voor andere comorbiditeiten. Zo'n diabetes zou er dus voor zorgen dat een e-schimmer beter zou werken dan bijvoorbeeld metoprolol. De metoprolol heeft dus weer meer bijwerkingen bij het gebruik van de glycolacide bij de diabetes. Dus in dit geval zou een switch van de metoprolol naar een e-schimmer geen verkeerde keuze zijn. Daarnaast hadden we al gezien dat de pantoprazol geen echte indicatie heeft en die zou gestopt kunnen worden. Ook het gebruik van de oxybutynine zou gestaakt kunnen worden, uiteraard rekening houden met de urgincontinentie. Als de urgincontinentie weer veel erger wordt, dan is het eventueel te kijken of er een ander geneesmiddel gestart kan worden dat minder verwardheid geeft. Ook bij de glycolacide en de patiënt die aangeeft dat ze veel hypoglycemie heeft en een onwijs laag of een laag HbA1c voor deze leeftijd en lengte van de diabetes, is het van belang om geneesmiddelen die veel hypoglycemie kunnen geven, waaronder dus de glycolacide, te staken. De HbA1c kan deze Een verhoging van de HbA1c kan deze patiënt wel hebben. En dan zal er dus ook voor zorgen dat deze patiënt minder hypoglycemie zou kunnen krijgen. En daarmee misschien ook een val of andere valneigingen kan verminderen. Dan is misschien de laatste vraag die u zou hebben. Waarom stoppen we wel de doxazosine en de metoprolol, maar niet bijvoorbeeld de amlodipine, dat ook voor de duizeligheid en valneiging zou kunnen zorgen? En van belang is dat de doxazosine eigenlijk niet een van de eerste keusmiddelen is. En daarnaast weten we dat dus die metformine, de metoprolol, naast die duizeligheid en valneiging ook hypoglycemie kan maskeren. En weten we dat metoprolol een minder effectief middel is dan amlodipine in het verlagen van de bloeddruk. Dus als er een middel gecontinueerd kan worden, dan is dat liever amlodipine dan de metoprolol. Bij patiënten met hart- en vaatziekten, zoals angina pectoris, myocardinfarct, dan heeft metoprolol bijvoorbeeld wel weer een meerwaarde. Maar in dit geval, of in deze casus, is dat niet het geval en is metoprolol daarom van ondergeschikte waarde. Dan stap 5. En stap 5 gaat over interacties. Specifiek welke klinisch relevante interacties er aanwezig zijn. En voordat ik iedereen bepaalde interactiecheckers erbij gaat gebruiken, is het eerst van belang om je farmacologische kennis te gebruiken, eventueel aangevuld met het farmacotherapeutisch kompas. Want heel veel interacties zijn te beredeneren en hoeft u niet op te zoeken. En naast het zoeken naar de interacties is misschien nog wel veel belangrijker om te weten wat de interactie is. Iedereen kan namelijk interacties opzoeken of invoeren in een interactiechecker, maar u wordt universitair geschoold en daar is het van belang om te redeneren wat die interactie is. Want niet alle interacties zijn ook klinisch relevant of moet u ermee. Dus bij sommige interacties die kunnen gewoon voortbestaan zonder dat u er iets mee moet. Sommige interacties zullen ervoor zorgen dat u de patiënt anders moet instrueren. En weer andere interacties die zullen ervoor zorgen dat het echt niet samen kan. Het kan dus een contra-indicatie zijn. Maar een veel gehoord voorbeeld is bijvoorbeeld de combinatie tussen metformine en e-schimmers. Als u dit opzoekt in het farmacotherapeutisch kompas zal er staan dat het een interactie is. Inderdaad, er is ook een interactie waarbij de metformine in iets hogere concentratie in het bloed aanwezig zou zijn, maar dit is klinisch niet relevant. De patiënt hoeft hier niets van te weten en er hoeft ook niks veranderd te worden. Dus als u deze interactie benoemt, is dat hartstikke fijn, maar het is niet relevant
En u hoeft er dus ook geen aanpassingen in de medicatie voor te doen. Dus op zich had u dit ook niet hoeven benoemen. Daarnaast, wat ik net al kort benoemde, is gebruik alleen de interactiecheckers als hulpmiddel. Echter, blijf nadenken of dit ook echt het geval is. Heel veel interactiecheckers zullen namelijk heel erg strak zijn afgesteld en bij elke interactie zeggen dat het klinisch relevant is. Maar u blijft de voorschrijver. U moet dan ook daadwerkelijk beslissen of het klinisch relevant is. En dat kan geen enkele interactiecheckers, hoe goed sommige ook kunnen zijn. Dus van belang bij stap 5 is te kijken naar de interacties die in deze patiënt aanwezig zijn. Ook nu geef ik u weer even de tijd om de opname op stil te zetten en zodat u kunt kijken naar welke interacties er hier aanwezig zijn. Oké, laten we eens gaan kijken naar welke interacties er onder andere gevonden zijn. U kunt zien dat verschillende antihypertensiva worden gegeven. En uiteraard geven die samen een interactie. Dus de doxazosine zal met andere antihypertensiva een interactie geven. Aangezien we het middel al hebben gestopt, staat er tussen haakjes, waardoor het dus minder van belang zou kunnen zijn. Ook de glyclacide en het gebruik van de metoprolol zou dus mogelijk een interactie zijn, omdat de metoprolol de mogelijke hypoglycemie van de glyclacide kan maskeren. Aangezien de glyclacide wordt gestopt en ook de metoprolol, staan deze interacties ook weer tussen haakjes. Het gebruik van amlodipine en het nieuw te starten stimvastatine kan een interactie geven. En een beetje afhankelijk welke interactiechecker, welke bron u gebruikt, zal u zien dat er de amlodipine in combinatie met de stimvastatine ervoor zal zorgen dat de stimvastatine in iets hogere concentratie in uw bloed aanwezig zal zijn. Dit is echter niet heel klinisch relevant. Er zijn maar weinig situaties in waar de statine in dosering wordt verlaagd. Vandaar het sterretje achter de interactie met de statine. Amlodipine en de ACE-remmer, de nieuw te starten de ACE-remmer, die zal wel een interactie kunnen geven. Namelijk dat ze beide aangrijpen op de bloeddruk en beide dus ook een bloeddrukverlaging zullen geven en elkaars werking kunnen versterken. Als we dan kijken naar stap 6, de laatste stap, is het van belang om ook te kijken naar de dosering en de toedieningsvorm. Maar eigenlijk bestaat deze stap uit veel meer. En ik zal een aantal punten met u doornemen. Uiteraard is het van belang om te kijken naar eventueel verminderde nierfunctie. En vaak wordt er dan gekeken bij een nierfunctie onder de 50 ml per minuut of bepaalde geneesmiddelen wel of niet kunnen. Een nierfunctie hoger dan deze nierfunctie is vaak geen reden om een dosisaanpassing te doen. U moet zich dus realiseren dat sommige geneesmiddelen een dosisaanpassing vergen en sommige geneesmiddelen absoluut gecontraindiceerd zijn vanaf een bepaalde nierfunctie. Dit is belangrijk en op te zoeken in het farmacotherapeutisch kompas. Daarnaast is het van belang te kijken naar de doseerfrequentie en ook naar de innamemomenten. Het liefst geven we een geneesmiddel één keer op een dag als het chronisch ingenomen moet worden, om het aantal innamomenten en dus de therapie te gaan te verhogen. Vervolgens ook belangrijk te kijken naar de hoeveelheid medicamenten. Hier kunnen bijvoorbeeld combinatiepreparaten een uitkomst bieden. Echter, u moet zich wel realiseren dat deze combinatiepreparaten vooral combinaties van 3 of meer vaak vele malen duurder zijn. Sommige combinatiepreparaten, combinatiepreparaten met 2 geneesmiddelen, zijn soms nog eens goedkoper dan de 2 individuele middelen. Dat kan dus een voordeel opleveren voor u. Daarnaast moet u zich ook van bewust zijn dat combinatiepreparaten vaak maar in vaste doseringen zijn. Dus als het ene medicament omhoog gaat, gaat vaak ook het andere medicament in dosering omhoog. Dit kan voor problemen opleveren op het moment dat u dus aanpassingen doet in de dosering. En daarom raden we in ieder geval pas aan die combinatiepreparaten te geven op het moment dat iemand stabiel is ingesteld, om dus deze problemen te voorkomen. Daarnaast is het van belang ook te kijken naar of patiënten het nog wel trekken om zoveel medicatie in te nemen en vooral of ze het niet gaan vergeten. Een medicijndoosje is een heel goedkoop alternatief
dat zelf door de patiënt te koop is. En Bextrol of andere hulpmiddelen zijn uiteraard ook mogelijk, maar zijn vaak wat duurder. Daarbij gezegd hebbende is dit dus, wat ik ook al in deel 1 heb gezegd, niet de ultieme oplossing. Ook bij Bextrollen of andere digitale hulpmiddelen kan het fout gaan. Dus u verzekert u zich niet dat het meteen wordt ingenomen, maar het is een hulpmiddel. Daarnaast is het ook van belang om duidelijke uitleg te geven, vooral bij geneesmiddelen die vaak niet oraal gegeven worden. Bijvoorbeeld bij crèmes of salts, hoe dik moet ik dat dan bijvoorbeeld smeren? Bij inhalatiemedicatie, bijvoorbeeld het onderscheid tussen een dosis aerosol of een poederinhalator. En wanneer zo nodig medicatie dan ingenomen moet worden. Is dat zo nodig als ze dat leuk vinden? Als er bijvoorbeeld in het geval van migraine hoofdpijn ontstaat? Of is het in geval dat een patiënt de aura voelt? En dat is van belang om een patiënt over te informeren. En dat hoort allemaal bij stap 6. Als we dan gaan kijken naar mevrouw Jansen, dan vraag ik u ook naar stap 6 te kijken voor mevrouw Jansen. En ik geef u nu even de tijd om dit college even op pauze te zetten. Oké, welke problemen met de dosering en frequentie hebben we kunnen vinden? De doxazosine, de glyclacide, de oxybutynine, de metoprolol en de pantoprazol zouden we gaan staken. Maar sowieso kunnen we kijken naar geneesmiddelen die meerdere keren op een dag gegeven moeten worden of die niet naar één maal daags gegeven kan worden. Amlodipine is daar bijvoorbeeld een voorbeeld van. Amlodipine heeft geen echt klinisch voordeel als dat twee keer op een dag gegeven moet worden. Dus een eenmaaldaags verstrekking zal al enorm helpen. Metformine, wat driemaaldaags 1000 milligram wordt gegeven, is voor deze nierfunctie, EGFR van 58, aan de hoge kant. En er wordt dus ook geadviseerd om deze metformine te verlagen. Ook het gebruik van metoprolol, wat driemaaldaags is, kan worden omgezet naar een met gereguleerde afgiftetablet, een MGA-tablet. En dan kan het eenmaaldaags worden verstrekt. Aangezien metoprolol wordt gestaakt, is dat nu niet heel erg van belang, maar het is wel goed om zich te realiseren dat dat een optie is. En ook de paracetamol, zo nodig, kan beter worden gegeven in een driemaaldaagse 1000 milligram tablet. Dat ervoor kan zorgen dat er een spiegel van paracetamol opgebouwd kan worden. Dus al met al, als we kijken naar mevrouw Jansen, dan zijn er heel veel geneesmiddelen die voor haar gestaakt kunnen worden. En een heel aantal geneesmiddelen die veranderd kunnen worden. Waardoor het voor haar makkelijker wordt om haar geneesmiddelen in te nemen. Daarnaast worden dus een aantal medicamenten bijgestart, zoals een simvastatine, wat in overleg kan met de patiënt, en de vitamine D en calcium. En hier zagen we, deze patiënt gebruikte één eenheid zuivel, was boven de 70 jaar en daarom komen we uit op een dosering van 500 milligram calcium en 800 eenheden cholecalciferol, ook wel vitamine D genaamd. En aangezien deze patiënt nog wat lastig heeft en moeite heeft, verward is, is het misschien ook aan te raden om voor haar een medicijndoos te gaan starten of eventueel een Bextrol. Door het doen van deze medicatiereview met u hoop ik u gestimuleerd te hebben om nog meer medicatiereviews te doen. En eigenlijk is het van belang om elk middel wat u tegen gaat komen op te zoeken. En in ieder geval die eerste stap van die medicatiereview elke keer te doen. Welk geneesmiddel is het? Welke indicatie hoort daarbij? Op deze manier leert u wat de indicaties zijn van geneesmiddelen. En dan komt u uiteraard in de toekomst enorm van pas. Daarnaast raad ik u aan ook gewoon bij klinische patiënten te kijken naar of u een medicatiereview kunt doen. Er is namelijk altijd wat te halen. Misschien niet zo extreem als in dit voorbeeld, maar er is wel altijd wat te halen. En daarnaast stimuleer ik u dus ook bij de aankomende practica goed deel te nemen en ook daadwerkelijk die medicatiereview te doen. Want ik zei al, een college is één ding, maar het doen, dat is hetgene waar u van gaat leren. Ik hoop dat ik u de volgende keer zie en een prettige dag nog. Tot ziens!